We zijn vandaag bij het stemlokaal in Velten. U heeft net gestemd. Zou u met ons willen delen wat u heeft gestemd? Jazeker, ik heb Partij van de Arbeid gestemd. Ja. En stemt u dezelfde partij? Ik heb ook de Partij van de Arbeid gestemd. Ik heb CDA gestemd. Ja, volmacht van mijn vrouw. Ik heb op CDA gestemd. De Partij van de Arbeid heeft redelijke oplossingen, in het kort gezegd, en is bereid tot compromissen. En dat is heel belangrijk. En het is ook belangrijk dat we een keer een links kabinet komt. Rechts hebben we lang genoeg, daar weten we al genoeg van. Ik vind dit een sociaal geluid wat we eigenlijk moeten omarmen. Dus sociaal, democratisch en een tegengeluid tegen het rechtse populisme, waar we echt meer dan genoeg van hebben. Ja, we maken gebruik natuurlijk van de mogelijkheid om onze stem uit te brengen en het lot van Nederland mede te bepalen. Nou, die man die sprak me wel aan. Ja. Dus u heeft op Henry Bontebal gestemd? Ja, zeker. Ik heb op Frans Timmermans gestemd. Dat is een partij die voor veel mensen staat. En ook een, wat zou ik zeggen, een partij die inderdaad voor alle mensen staat. En meer gelijkheid brengt in de samenleving, hoop ik. Ik stem eigenlijk altijd. En vroeger eigenlijk altijd op CDA. Toen ben ik een paar jaar geswitcht. Maar ja, het heeft eigenlijk weinig zin het switchen, denk ik ook. Maar ik hoop dat ze nu toch eens een keer een kabinet gaan krijgen wat beslissingen gaat nemen. Want welke partij stemde u voorheen? Ik heb gestemd op de PvdA en D66. En een groot argument om te switchen is eigenlijk wel dat die Henry Bontebal die blijft toch wel heel correct, vind ik. Voor ons zijn de thema's allemaal belangrijk. Wij zijn gepensioneerden en daarom is het onze verantwoordelijkheid om naar de toekomst te kijken voor de jongere generatie. En als dat allemaal een redelijke oplossing met compromissen is, dan stem ik op die partij. We moeten heel goed kijken naar de toekomst voor de jongeren en de kinderen, kleinkinderen. En daarbij vind ik het ook heel belangrijk dat we Europees gaan denken. Dus in de zin van niet alleen maar in het kleine landje of hier in dingen oplossen, maar echt Europees denken en Europese oplossingen zoeken. Minder vechten, meer samen doen. Dus dat vooral. Ja, ook wonen is een belangrijk punt. Want wij hebben een huis, maar veel jongeren vooral hebben geen huis en die willen dat heel graag. Merkt u dat in uw persoonlijke omgeving dat er echt een woningtekort is? Ik merk het soms wel, ja, dat mensen heel vaak moeten overbieden om aan de woning te komen. En dat houdt ook vaak in dat mensen het gewoon echt niet meer kunnen betalen. Dus. Ik vind werkgelegenheid goed en woningbouw vooral. En ook wel die migratie. Het zijn gewoon al die algemene dingen. Iedereen wil goed wonen, gezondheid. Ja, dat zijn de belangrijkste dingen eigenlijk wel, denk ik. Hebben de tv-debatten daar nog een rol in gespeeld? Ja, toch wel een beetje. Ik heb regelmatig gevolgd, niet altijd. Maar want het werd er niet goed van, hè. En bent u toen nog veranderd van keuze of heeft het uw keuze eigenlijk alleen maar meer bevestigd? Ja, toch wel bevestigd. Nou ja, alle informatie die je binnenkrijgt, die helpt een beetje. Dus, ik heb wel een beetje gezweefd, maar goed, ik hoop toch ook dat hij op die manier Wilders een beetje tegengas kan geven. En ik hoop eigenlijk dat veel mensen toch die kant op gaan. We hebben naar de programma's gekeken. En vooral een stem willen of een geluid willen laten horen om de afgelopen 2 jaar de chaos een beetje te vermijden. Want de laatste debatten hebben dus duidelijk uitgewezen, dan krijg je allerlei one-liners en dat soort dingen. Maar je moet juist zoeken naar de partijen die inderdaad bereid zijn om tot compromissen te komen in samenwerkingsverband.